Ruim 1000 jaar geleden zaaiden de roversbendes uit Scandinavië dood en verderf in Nederland. Niemand was veilig. Dit is het verhaal van de Vikingen. Hier kwamen de Vikingen zo'n 1000 jaar geleden aan. Net als wij, met een boot. Helemaal uit Scandinavië. Volgens de overlevering voor een vikingleger in de herfst van 881 de Maas op. En ze kwamen aan bij een plek met de naam Askloa. Het Vikingleger stond onder aanvoering van de warlords Siegfried en Godfried. Bij een plek genaamd Askloa bouwden ze een fort. Van daaruit plunderden de Vikingen een groot aantal nederzettingen en kloosters langs de Maas en de Rijn. Veel plekken gingen in vlammen op. Dus hier lag het Vikingkamp van Siegfried en Godfried. Ja, volgens de archeologen hebben de Vikingen op deze plek, bij het Rozenkerkje van Asselt, hun kamp opgebouwd. En ja, er lag hier namelijk al een enorme boerderij die ze eigenlijk gewoon hebben ingepikt. En het was het hof van keizer Karel de Dikke. Karel de Dikke. Ja, mensen kregen in die tijd vaak bijnamen als je belangrijk was. En blijkbaar hield deze Karel van lekker eten. In 1928 kwam de bekende Nederlandse archeoloog Jan Hendrik Holwarda naar Asselt om een opgraving te leiden. Hij vond daar de resten van oude muren en verdedigingswerken. Hey, de Vikingkenner, hallo. Hi, En reenactor. klopt. Kom binnen. Dus dit is het vikingkamp dat Holwer daar gevonden heeft. Ja. Oh, en de vikingschepen? Ja, vikingschepen, de houten palissade, de gracht en natuurlijk het Frankische Koningshof. Ja. Oh, en dan is dit de Maas. Ja, de Maas stroomt hier langs en de schepen zijn hier aangemeerd. En zo zag Holwer daar net. Holwarda wist het zeker. Hij had het Vikingkamp Askloa gevonden. Ja, dat dacht hij, want hij groef een hele lange, smalle sleuven. En dat was omdat de arbeid zo duur was van die arbeiders die dat allemaal moesten uitgraven. En dan zag hij donkere plekken, grondverkleuringen. En daardoor had hij maar heel weinig sporen die hij zag in die sleuven. Met als gevolg dat als hij toen aan elkaar ging plakken, ja, kwam er eigenlijk iets uit waarvan wij nu zeggen, klopt helemaal niet. Ah, dat is toch raar, want hij is een hele bekende archeoloog en een wetenschapper zelfs. Ja, maar met de methode van die tijd deed hij het in principe niet zo slecht. Alleen, ja, zouden wij nu zeggen, hij plakte de verkeerde dingen aan elkaar. Beetje wishful thinking eigenlijk. Maar hoe zit het dan met de naam Askloa? Die lijkt toch heel erg op Asselt? Jazeker. Volgens specialisten zou het heel goed kunnen dat Askloa in 1000 jaar tijd in Asselt is veranderd. Dus Askloa is Asselt. Maar dan heeft het dus hier gelegen. Nou, er is nog een tweede optie. Het zou ook kunnen dat Askloa niet Asselt is, maar Elslo. Dat iets meer naar het zuiden toe ligt. Askloa, Elslo. Qua naam zou het kunnen. Maar in Elslo zijn nooit bewijzen gevonden voor de aanwezigheid van een vikingkamp. Ergens anders in Limburg is er wel een vondst gedaan. Een spectaculaire vondst. Dit is gevonden in de Maas
bij Wessem in de buurt van Asselt.